Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Bij 2 verschillende verkeersongelukken zijn gisteren in totaal 3 personen om het leven gekomen. Het eerste ongeluk vond zondagochtend plaats rond 6:30 op de weg naar Westpunt ter hoogte van Daniel. Daarbij rijden 2 auto's hard tegen elkaar aan. Beide automobilisten zijn uiteindelijk overleden. Het gaat om een 57-jarige vrouw en een 32-jarige vrouw. Volgens de politie vond het ongeluk plaats toen een van de auto's aan het inhalen was. En 's middags rond 5 uur reed een vrachtwagen aan tegen een voetganger die wilde oversteken. Dat gebeurde op de Rooseveltweg ter hoogte van de benzinepomp van Santa Maria. De jonge man is kort na het ongeluk overleden. Aqualectra waarschuwt ervoor dat het deze week wellicht niet aan de vraag naar stroom kan voldoen. Dat heeft te maken met de weersverwachting. Er wordt weinig wind verwacht en dat heeft negatieve gevolgen voor het windmolenpark. Dat levert namelijk een belangrijke bijdrage aan de totale stroomvoorraad van Aqualectra. Er zijn ook problemen met machine 1 op het terrein van de Isla en dat zorgt ervoor dat er weinig reserves zijn. Aqualectra vraagt het publiek van Curaçao van tevoren om begrip voor deze situatie. De zaak tegen oud-minister-president van Curaçao Gerrit Schotten en zijn partner Cicely van der Dijs krijgt wellicht nog een staartje. We hoorden vorige week de Hoge Raad bevestigen dat de straf tegen Schotten en van der Dijs blijft bestaan. Maar vandaag meldt de Extra dat er een advocaat-generaal in Italië, meneer Pellicano, een verzoek heeft gedaan om alsnog een verklaring in de zaak Schotten af te geven. Het heeft allemaal te maken met de verklaring van de toenmalige advocaat-generaal op Curaçao, Van der Schans, dat hij een mail zou hebben gehad van deze meneer Pellicano. Daarop was de computer gecrashed en kon die mail nooit bevestigd worden. Nu zegt Pellicano dat hij zijn naam wil verdedigen en wil aangeven waar in de zaak er onwaarheden worden verteld. Afgelopen vrijdag maakte de rechter bekend dat Jan Huurman voorlopig nog op non-actief blijft. Hij is inspecteur-generaal van de Volksgezondheid en had een kort geding aangespannen tegen de beslissing van de regering om hem op non-actief te stellen. Dat heeft de rechter vrijdag bepaald. Gedurende het weekend werd er meer en meer bekend over de mailcontact, WhatsApp-contact dat er is geweest in de afgelopen periode tussen Huurman en minister Suzy Camelia Reumer. Daaruit kwam naar voren dat de twee al meerdere malen flinke woorden hebben gehad. Op een gegeven moment heeft Huurman zelfs gezegd dat hij ontslag zou nemen. Ook daagde hij de minister uit om hem daadwerkelijk te ontslaan. Suzy Camelia Reumer zou nu van plan zijn het ontslagproces verder door te voeren en daadwerkelijk af te willen van Huurman. Vandaag wordt wereldwijd stilgestaan bij mensen met een beperking en in het kader daarvan vond er gisteren een leuke optocht plaats. Heel veel mensen met een beperking konden voor in de cabine van grote voertuigen plaatsnemen. Het ging om dumptrucks, grote vrachtwagens, die gingen luid toeterend en met allemaal ballonnen eromheen door Curaçao. Uiteindelijk kwam men weer terug bij Zambiel en daar werden ze opgewacht door Sinterklaas en zijn Pieten. Op Aruba vond afgelopen zaterdag een internationale conferentie plaats over medicinale cannabis. Verschillende internationale sprekers bespraken de voordelen van legalisering van medicinale cannabis en de positieve gevolgen die dit kan hebben voor sommige mensen. Volgens Ricardo Cruz, hij is de leider van coalitiepartij RED, is de legalisering van medicinale cannabis op Curaçao erg dichtbij. Dat is een belangrijk punt voor de partij RED in de laatste verkiezingscampagne. De regering zelf heeft een half jaar geleden een commissie ingesteld om de effecten van legalisering te onderzoeken, maar volgens Cruz is het een kwestie van tijd. In Nederland heeft de rechter bepaald dat Emiel Ratelband niet wettelijk zijn leeftijd met 20 jaar mag verlagen. Ratelband was een zaak begonnen bij de rechtbank in Arnhem. Hij is hartstikke blij met de uitspraak, want hiermee kan hij in hoger beroep, zegt Ratelband. Ratelband is momenteel 69 jaar en hij zegt dat hij zich 49 voelt. Hij wil dat veranderen in zijn paspoort, maar de rechter houdt dat tegen. Volgens Ratelband mogen mensen wel van seksen veranderen, maar niet van leeftijd. Hij vindt dat discriminatie en gaat in hoger beroep proberen alsnog zijn gelijk te halen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.